uscito di città. A scuola il banco, il voto, un marco è dentro me. È dolce il suo respiro fra i pensieri miei. Distanze enormi sembrano dividerci, ma il cuore batte forte dentro me. Chissà se tu mi penserai, se con i tuoi non parli mai, se ti nascondi come me, sfuggi gli sguardi e te ne stai rinchiuso in camera e non vuoi mangiare, stringi forte a te il cuscino e piangi e non lo sai quanto altro male ti farà la solitudine. Agli occhi di bambino un poco timido, la stringo forte al cuore e sento che ci sei. Tra i compiti di inglese e matematica, tuo padre, i suoi consigli, che monotonia. Lui con il suo lavoro ti ha portato via, di certo il tuo parere non l'ha chiesto mai. Ha detto un giorno tu mi capirai, chissà se tu mi penserai, se con gli amici parlerai per non soffrire più per me, ma non è facile, lo sai, a scuola non ne posso più e i pomeriggi senza te studiare è inutile, tutte le idee si affollano su te, non è possibile dividere la vita di noi due, ti prego aspettami amore mio, ma illuderti non so, la solitudine tra noi, questo silenzio dentro me e l'inquietudine di vivere la vita senza te, ti prego aspettami perché non posso stare senza te, non è possibile dividere la storia di noi due, la solitudine tra noi, questo silenzio dentro me e l'inquietudine di vivere la vita senza te, ti prego aspettami perché non posso stare senza te, non è possibile dividere la storia di noi due, la solitudine. Oi, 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 oh! Inhoud, de baby. De baby. Oh. Oi, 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 oh. Wild vlees. Sneekgeduip. Oh. La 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 la. Liefste dames. Oei, oei, oei. Ik heb gezien. Moment, dames, moment. Ja. Is het ook in de bank?
een chique heer met een gezag. Dat is de Crédit Violet Bank. Die wordt overgenomen. En ik weet het. Door de Spermabank. Want die chique heer heeft gezag. Ze moeten er allemaal extra hard aan trekken. Oh, dat heb ik gehoord. Hoi, hoi, hoi. Oh, het is me gat. Ja, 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 ja. Oh, oh. Een applausje voor Jonk. Tover ken ik ook. Lekker, hè? Niks meer erin? Niks meer erin. De chef. Ja? Oh. Tikkelingeling. Tikkelingeling. Weet je het nog? Ze groeven nog een tientje, maar zonder succes. En dat wil voor de twee alleen maar een les. Spreken is... En zwiegen is een kist met... Dat had die twee vergeten. Toen ging het fout. Zo staat het in de beuk beschreven, of je hebt toen geluisterd of nee. En zo het edelplekje zijn geschiedenis. Ook dat kapelke van een Schelberg steed. De legende die hier kent, gaat over een herder, wel bekend. Hij zoog een vel leeg en plots sting door een volle trots een sleef ruiken. Wie een beeldje in een strook. En toen kreeg die herder toch wel pines in de broek. De pastoor nam toen het wezen besloot, op deze plaats wordt een kapelke. Af en... Opnieuw. Op deze plaats wordt een kapelke. Af en... Nog één keer. Ook voor die mannen en vrouw uit P. Op deze plaats wordt een kapelke. Af en... Met dit verhaal zit je opgegroeid. En wil je het zich dan nemens weer met gemeut. Maar heb je er nooit over nagedacht waarom dat mirakel nu juist daar is volbracht? Zal ik ergens allemaal de peerling moeten nascholen? Ah, die guillotine, die guillotine. Ah, di di da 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 di da da di di da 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 di da di.
En Tinus, een feestputje gespeeld vandaag. Geliefd gespeeld, een heerlijk zaakje. Gewonnen met 4 golen verschil. 4 golen. Betekent dat we nog gelijk in de competitie staan? Voor die 11 dan moeten die 91. Gooi ons maken in een paar klassen hoger voetballen. Lukt toch nooit man. Betekent dat de bestuur ook samen moet gewoon. Werkt voor de 4 zaken. Je kunt dat niet toch, dat we al jaren je vrije lesjes eigenlijk krijgen. Ja, ik weet niet. In de top zet dat voor vreugdes. Drie maar een schotel zo in de nek en een stompoer zo in de pet. En toen zie je dan nog. Die mensen. Drie maar een schotel in de pet. En stompoer in de nek. Nee, maar staat in de stom. De stom is goed hè, en de boer weg, dus dan weet je het. Staan jullie dan te koekeroeren? We hebben een zitje. Wat een kwartje, doe dat levend. Ben gekomen voor jullie. Ik ben gekomen om de gemoederen tussen pijn en ijs te sussen, want het hangt even al duidelijk de stroom uit. Moet je ons er even aankijken? Weer zijn neus. We gaan een kwartje niet met. Nee, maar die daar, hè? Jullie. Al eeuwen bestaan de uitenaren zich niet. En daar hebben wij, daarboven, schoon genoeg van. Dat scheelt uit van jullie hier. Dat lijkt je wel de Gazastrook. Meisje en ik, wij gaan er een eind aan maken. Daarom zet ik hier een lieve vreugde neer. En jullie twee. Ga terug naar je eigen parochie, naar je eigen pastoor. Vertel wat jullie gezien hebt. En die twee, die moeten er dan voor zorgen dat hier een mooi kapeltje komt. En dan zal duidelijk zijn dat Gods huis hier die grens is en daar kan niet over gevrijgeld worden. Moet ik nu maatregelen optreffen. Moet vlot dat beertje pakken. Moet die grens er komt liggen. Wat moest u hier? Midden in de nacht.
met je deurtjes even snullen, met schoon op te poetsen. Maar, dat is toen niet de pap van Tines. Ja, dat ben ik. Maar, bist du niet de man van Sefke? Ja, dat ben ik, ja. Dacht ik al. Maar, wat kunst doe je doen midden in de nacht? Ik kom eens kijken of ik dat beeldje net eens moest opverven. Ik geloof er niks van dat zoersleven voor je wilt gaan opverven. Doe zes nog niet, dat is dat gewoon koud, hè? Nee, dat ook niet, maar dat is niks goed in mijn zinnen. En doe dat, wat kun je dan doen? Maak me niet verleugen, Kom ik een echte peier tegen, wil ik je me scheerde jas doet vegen. Met zo'n peierboer veeg ik de vloer, moeten ze bij een echt een hele hoge boer. De vader van mijn vader, zijn vader heeft het gezag. En als ik vroeg waarom, dan kreeg de rot niet goed gelach. Waarom steun ik voorop en moet bij achteraan? Vroeg het een peier, ja, dan zingt de man spontaan. Echte heren kom ik wel eens tegen, die wil ik dan keer de jas uit vegen. Met zo'n echte boer veg ik de vloer, moeten ze echt bij een hele hoge moer. Vader van mijn vader, zie mijn vader had het gezag. En als ik vroeg waarom, dan kreeg er het niet uitgelach. Waarom moet mij voorop en steed ik achteraan. Vroeg het een echte neer, dan zingt de man spontaan. Kom ik een echte peier tegen, wil ik me scheerde jas doet vegen. Met zo'n achterboer veg ik de vloer, moeten ze echt bij een hele hoge moer. Stoer, met stoer op. Ik vat het meer. Ik wil dat niet met even. Vergoed. Eruit! Neem de kamer in zin. Zet dat beeldje terug. Zet dat beeldje terug. Het zal stoepelijk hier. Zet terug dat beeld. Ja. Dat beeldje, hè, dat blijft hier staan. Dat is een symbool van verbondenheid. Jullie, en ook jullie, geven voorbeeld aan de jeugd en vergeet al die oude veters. Buren, dat zijn weer ons ganse leven. Ruzies gewoon vergeten en vergeven. Leven gooi buren, dan een eerste verre vriend. Dan heb ik bij wie jij wat jij je dat is zin. Dan ben je bij wie jij wat jij je dat is zin.
Ai. Mevrouw, mag ik kom hier staan. Oh! Zo! Ik heb het niet. Nee? Moest die heen? Ja! Oh! Oh, nog maar. Ik zal echt de jas opstijgen. Dat is niet het! De waarheid komt boven water. Stille, snel uit. Het is mijn gert. De waarheid komt boven water. Het is een schot, dat je dat zingt, al is het veel later. Hypocriet zijn jullie die al zijn leven geweest. Allegatie gemaakt, die een bies. Voor het geringste vlogen zich in de oren. Toen zoals me van echt zijn, of nog erger, in pijn zijn geboren. Alsof dat belangrijk is, alsof het daarom gaat, nu weet je tenminste waarom het kapelke nu zoals een Schelberg stuit op een grens. Zodat je dagelijks kunt lezen in pijs en vrede tot Geer hier leven. Ja, het is lastig. Vooral als ze zo beschroot getrokken, maar maak je toch niet schuldig aan boerenbedrog. Scheid toch goed met vrijgelen. En leg goed samen. Dat wordt mijn preek. Amen. Och. Tam, tam, pam, pam, pam. Och, die schatten. Lekker. Lekker. Oh. No. No, pam. Godverdomme! Ik heb er nog één. Die lui hier, hè. Rond 1700 leeft hier een gezin. Die heeft problemen, die worden niet te min. 7 vrouwen op hoofd en geen vlier. Het wordt om gek van te werken. En die vrouw die werd ook niet vlier. Wie dat de graaf vergangen is, dat weet je allemaal. Dat leerde ken je nog op de show. Toch klopt je niet alles volgens mij. En ik kan het weten. Want toen dat tijd liep je ook al met bananen te slepen. Ja. Graaf de Châtelain woont in het huis van Holstraten. Met zijn vrouw en 7 naden. Die allemaal liepen te smachten naar een vent. 8 nazaten. Die allemaal liepen te smachten naar een vent. Vreemd eigenlijk, want graaf de Châtelain, die had wel een patiënt. En toen moest er weer eens een wonder gebeuren. Want die vrouw nu, die bleven maar zeuren. Graaf de Châtelain. Oh, lachen. Stom gedienen.
Pam, pam. Pam, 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 pam. Ah, snap uit. Toch klopt dit alles volgens mij. En ik kan het weten. Graaf de Châtelain. Altijd te prima, zonder we in het video die komen. Een Fiat moet er komen. Ik geloof dat ik het een heel mooi Fiat heb. Hier op het play. Wat denk je ervan, Maria Clara? Heb zo dan niks anders aan mijn kop. Fiat en nog eens Fiat. Anders heb ze nu met bullens van die zitten. Zo neem je een chef. Heb je straks niks anders meer als Fiat. Maria Clara, de bullet binnen die. Mensen dat ze met alle criteria ons leren niet aan het vieren van de dochters plus. Dan moeten ze dat voor doen. Een groot Fiat. Er komen veel uur bij, dat werkt niet. Zweer niet wie een drinkgelam, Hans Jan. Zweer weer voorbij, hoe steekt het vol. Is de koningin, moeder van de machtigheid, moeder van de schone minnen, onze zoete drinkzaamheid. Maak uw zoon zijn liefde blij, uw gelaat drinkt door de wolken, vrede zijden goede volken, ons toekomen heerlijk. Maria van Pees, overhoop ons verzuchten, wij roepen tot u. Bij ons wel en ons wee, beschermen uw kinderen van recht en jeugden, o moeder van hulp, van troost en van vrede. O moeder van hulp, van troost en van vrede. Ja, Clara. Du vet att regeringen har argument för att de har låtit en Fiat som kommer. Wat, Ulrich? Kunt er niet een feest of een nee? Hoe is dat nou weer gehoord voor? Ze waren klaar. Die pot en meid, daar ben je. Meer zoals je nog eens. Wieso ben je dit genoeg is? Waar is dat met dat bijen? Schatje, druifje van ons. Die mama en ik vinden maar niks te doen als kerst niet door de pappen zitten. Man, die best van verstand af. Ik hou het ook keer als een groot Fiat. Er komen genoeg jong kerels op af. Dat is zeker een partietje van dik, wil je? En een jonge kerel. En gooi partie. Ik ben al 44, dan ben ik toch geen meer. Wat is er aan de hand? Is er wel een klaar? Ik kom nog maar geleden. Theresia, Maria. Johanna, Theresia. Man die bezig van het verstand, ja. Om voor ons een kerel te vinden. En dan willen ze pap dat biertje nog en wil er een Fiat scheren op een plek. Dat geeft u iets. Kind kreeg toch niks aangesloten in van haar
moeten gewoon eens. Plaats een advertentie. Stuur eens naar een discotheek. Oh. En dat is... Beatrice is zo goed. En ik wil wel weer een show. Maar geen VS meer. Alsjeblieft. Wat goed is daar, hè? Heilige Maria, Jozef. Help ons om een deze voor lange kind beantwoorden. Lips Maria, Jozef. En een man hebben. En een van vlees en bloed. En een goed hersens. En spieren. Wie kan wel? Toe. En ik zoeterlijk. En hen, grote hen, die kunnen werken. Maar die oom, die kunnen neervallen. Dat willen we hebben. En de beste mannen. En kerels om. Moeder, wat is het probleem? Ik heb een probleem. Ik heb een probleem. Ik heb een probleem. Ik heb. Wie weet zo dat? Dat zijn die kennen. Mijn Kenya. Mijn Kenya. Mijn Kenya. Het zijn ons Kenya. Jo. We hebben een probleem. Oh, Heilige Maria, Jozef. Steun ons in onze moeilijke tijd. En help ons om aan deze voor een lange seconde. Oh, kunnen beantwoorden. Oh! Oi, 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 oi. Rustig! Oh, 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 oh. Kom binnen! Kom binnen! De brug is toe en de poort is op. Och. Wat duur ik er allemaal? Kom binnen. Goed zitten. Ach. Oh. Wie bent u? En wat brengt u in het huis van droefenis? Ik? Ik ben een eremiet. En wat is dat hier voor een zootje ongeregeld? Heilige Maria, Jozef. Mijn gebeden zijn broer. Ja, stuurde een knecht. Pap. Je hebt een rot aan meidje. Wat is er hier eigenlijk aan de rand? Die had een eremiet. We zijn braaf nu. Ik gooi er wat hier gewoon in de collecte zo. Maar ons leed is hier geworden. Vertel het me. Waarom is er moe aan te passen? Hoe is dat? We hebben 4 dokters. Maar die zijn op alle 4 aan ons. Dat is goed. Dat is heel goed. Want de familie is de hoeksteen van deze maatschappij. Dat is niet goed. Want het huwelijk, dat is een heilig sacrament. Het geldt ook voor die van ons. Wieso dat? Ons meisjes, die zijn op huwbare leeftijd gekomen. Wie je kent zien. Maar er is nog steeds geen man in geweest. Ik geloof dat hij de nieuwe dan de vrouw is. Maar dan zien jullie mij aan het verkeerde adres, want ik ben een dief. Dat weet ik ook wel. Maar hier moet dat gebeuren. En snel. Ik tel er maar 4. Ja. Wat is de 4e dan?
Dat is Catharina en Jacoba, dat is nog te klein. Dat kan nog even wachten. Zo rond. Oh, dat kan goed doen. Wie is dat? Nou, 1 mannen, 1 hoeveel. 2 mannen, 2 hoeveel. 4 mannen, 4 hoeveel. 10 mannen, 10 hoeveel. 100 mannen, 100 hoeveel. Je moet zeker 1000 hoeveel niet gedaan. Dat zit ze in de kerel niet geweest. Oh, heilige Maria, Jozef. Dat versnoepen kooi aangestuurd. Dobby, moet je nog gaan doen? Wat is dat dan, hè? Je moet voor één dochter een kapelke moeten laten boeren. Voor één dochter? 7 kapelkes. 7? Ik heb maar 4 dochters. Ja, maar er is ook heel extra's, hè? Allee. Weet maar nu wat er nou van komen kan, hè? Vader, zeg nu dood maar wat hij hier niet zegt. Net stop toch maar nu als wat op een komen geeft, hè? Goed aan, hè? Dan zeg ik dat er gewoon een schone zijn kosten. Want mensen was een feest, die vermaakt kost. Die tuin zitten zo niet over niks neer. Goed dan, hè? Neem ik hier een nummer of moet ik dat zelf doen? Ik regel alles. Let maar eens op. Wie is dit? Ik ben Isabella Clara. Mooi. Ho. Du kunt ze zeker niet met diep vastgooien, hè, joh. Dat alles. Wel geweest. Wat is voor een naam? Zou die van jullie steeds maken? Ja, het is goed. Kom maar. Meester mich? Mich? Weet ze het zeker? Schijt de dek! Deel jong, dat ik vanavond de vuurknop van de stuk. Nee. Zal ik tegen een schat vertellen? Want ik ga in de volière zo'n meisje als die ga zitten hè, rekening erop. Dan sloeg ik op alle slag, alle knadens kapot.
Ik ben Jacoba Magdalena. Nog die kanaries maar zitten gewoon met die piepelsnaal in. Rustig aan zwaaien! Dat doe ik er niet in kapotte kanarie! Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Ik nog niet lang in de Holland en op zoek naar een mooie vrouw als jij. Salam alaikum. Dat komt goed uit. Ik ben Theresia Maria en ik heb de fietsgelap en ik geef nou Nederlandse les. Doe ik Joost wat bijspijkeren. Salam alaikum. Ja, moester. Ik ben eigenlijk, ja, dat mag je in de boek wakker. Nee, eigenlijk niet. Ik ben een werkstudent. Ik ben Johanna Theresia en zal mich boos zijn wat je bent werkstudent of niet. Voor mij ben je een echte kerel. Wie spierballen, wie kamertonen. En dat is mij het letje van mij. Dat ben ik ook van het scherm in. En ja, volgens mij wist ik wel het heel erg snel. Dus mij heb ze heel goed verstaan en die spierballen. En exotisch ontdek, ja, dat is gewoon wel. Dat steekt mich wel aan. Voor mij, du bist mich, voor mij niet een Rambo. Nicht? Ich? Du bist für mich, weißt du, was ich tue? Ich nimm dich mit. Komm und sieh du. Daar ging sneller, zeg. Hé, die kapeltjes moeten wel lekker af. Geen kapeltjes, geen mannen. Want die horen op roof. Geen kapeltjes, geen mannen. Geen kapeltjes, geen mannen. Geen kapeltjes, geen mannen. Ja, moeder. Zo heeft ze een grote familie. En zo was hij maar alleen. Ik heb de Catharina en Jacoba nog hebben, hè? Daar is nog een neus. Tot ziens. Is dat ook al gespeeld? We zijn Isabella Clara, Jacoba Magdalena, Theresia Maria en Johanna Theresia, hè? Je hebt allemaal een man gevonden. We zijn allemaal het huis goed. Een man gevonden? Het hoofdhuis? Dat vind ik niet eerlijk. Ik ben al 2 jaar aan het zeuren bekend en ik heb me nog steeds niet. Wat was toen? Toen was toen een zannetje. Dat was er nog van die jongen. Schaam ze zich niet. Gelijk moest hebben. Goed de poeders op. Nog af. Trouwens, we hebben eerst gaan kijken. Ja, hier hebben we mijn Barbie poppen. Ik heb honger. Ik heb niks meer. Je hebt wel. Oh ja ja. Oh. Lekker. Ja. Nou.
Stel. Sterven je mond. Ja, man. Tingelingelingeling. Oh. Tingelingelingeling. Pom. Paradam. Jai. Zo heb je kunnen zien wie het gegangen is. In ieder geval, hier anders, is dat het in de beukjes het gestangen. Er is geen afgelogen de afgelopen jaren. Zonder mij ging de echte geschiedenis verloren. Ai. Oh. Geloof niet alles wat is geschreven. Ik ben historie. Ik wil het terug opnieuw beleven. En best toe, wat is toe? Met een ruggelman snot aan. Ben je niet bang voor mij? Ik? Bang? Waarvoor zou ik bang zijn? Oh. Dat klein kindje nou eenmaal bang voor mij te zijn. We leven in 1995. Dan zijn kinderen niet meer bang. Kapot als een trommel. Ik ben geen kabouter. En hier zeker ook geen troll. Best gedaan. Ik ga er tussenin. En toveren ken ik ook. Oh, leuk man. Wat best nou ik in een toon. Ik ben de Lu van Eg en P. Om te vertellen wie de geschiedenis van de dorp, van burgers en boeren heen zit. De geschiedenis. Welke geschiedenis? Wat voor een geschiedenis? Ja, ik heb ze verteld van Gerberga en de dwaalleesjes van Eg en graaf de Châtelain en juffrouw Zongerkop. Dat heb ik ze allemaal verteld. En heb zo verteld van een oorlog. Een oorlog? Wat was voor een oorlog? De Tweede Wereldoorlog, dummy! Dummy! De Tweede Wereldoorlog! Eerst die geweest. Van 1940 tot 1944. Mijn opa, die heeft dat meegemaakt. Als zij begint te vertellen, dat is verschil. Mijn opa woonde een nacht in huis. Zeg, wie komt dat ze er eigenlijk niks vanaf weet? Ik weet alles vanaf. Vertel nog niks. Er was de veldslag tussen Gelre en Gulk. Of de strijd tussen Maastricht en Zusteren. De oorlog tussen Remeun en Zusteren. Tussen Remeun en Zusteren. Weet er niks vanaf. Volgens mij bezoeken we een bedrijf. Als ze toveren kent, ze het geloof die ogen is. Stop bedienen. Oh, net man. Help me. Dus als ze deze, gaat maar baas. Ze geen leugen.
verholen. Wacht, ik zal hem eens roepen. Opa! Opa! Beste! Jongen, er zit weer nog Playboy Late Night te kijken. Opa, figuurapparaat lang staan. Wat is er, vriend? Vertelt van ons van vroeger. Weppa, van de oorlog, wordt gewoon met gevochten. Nou jong, dat heb ik je toch al zo direct verteld. Wil ze dat doen weer een vuur? Ja, maar nu moet je mij gaan vertellen van de haaien. Die ik hier gevochten hebben. Helder, vriend. En het oorlog de heer kan houden. En het oorlog heeft alleen maar slachtoffers. Geen winnaars. Alleen maar verliezers. Want ik kan het zetten, stel ik je dat van. Een van de ergste dingen die ik me kan herinneren, dat is wie iedereen terugkwam. Terugkwam van overal. Evacuees, vluchtelingen, frontsoldaten. Zij allemaal maar één vraag. Wat ving ik terug? Ze wisten niet of hun huis nog sting, of er nog familie op hen wachtte. Wie hem nog leefde, het ging zomaar weer. Ook kan ik me nog goed herinneren, wie in het centrum van Ech de Engelse soldaten huis voor huis afgingen om de Pruisen te verjagen. Het was koud, het had gesniet. Een vuilhoezer worden de ramen kapot, de kosten gardinen naar boete zijn wapperen. Zijn ze nog sluipen in de Judenstraat, achter eerder muurke, in eerder portiek, kost het dood op de liggen te wachten. We zijn gaan kijken op het hingen. Vlak achter de slachterij van Gisbers kost te verzeen wie Sint-Joas brandde. Wie de jongens school het bij. Over ze de Pruis soldaat die geraakt wordt op een leergelag. De jongen waren getroffen. We weten nog niet eens of er het overleefd heeft. Jongens waren het. Jongens die ook niet meer wisten welke idealen dat nu nog groot worden. Ik heb er vuil zijn janken. Wie ze hoorden dat het voorbij was. Janken van blijdschap. Dat ze ook niet meer wisten waar ze toe waren. Ja, Freek. Dat waren maar een paar jaar ouder als dich. Dat waren geen helden. Dat waren ook slachtoffers.
Heb ze de knapper toch gezien? Ja. Nee, de lange, niet de kleine. Ik vind dat maar leuk. Hé, moest op. Kijk wel goed aan. Alles goed en wel, maar laat zich niet gelijk gaan raken. Weet je nooit wat er gebeurt? Het zijn militairen. Kijk wel goed. Ja. Dansen wil ik. En meer ook niet. Misschien een chocolade en sigaretten, maar dat is ook genoeg. En als er een heel leven stond, ja, nee, maar dat kan ik. Als die nu opa daarachter komt, komt ze nooit naar het gooien. Kijk toch goed. December? Ja, dat zeg ik niet. Nee, gewoon niet. Ik vind hem wel leuk. Liesje! Hey you, die sister, vind je in de been? What are you saying, little girl? Your sister wants to sit on a motorbike. Nee, dat wil ik wel, maar volgens mij de tier gedaan is. Hello, miss. My name is Jim. Ik ben Truusje. I have a question. Waar zit hij nou, hè? I want to ask you something. Ik snap hem niet. Volgens mij weet je dat ik ga vragen. Zeker van jou. Go ahead. Hi you. Hi you. Can you wash my pants? Hey, wat? Het is die pants wassen! Niet de nacht weg! Opa, ik zal net gevraagd of ik met hem op de motor mocht. Ik kreeg wel een stukje chocolade. Zo? Ja, dat is niet te vet, hè? Ja, dat is zeker, Gertma. Ik zeg je het volgende, hè. Kroep nergens op hoe ze dit vanaf komt. En stop zich niks in de mond als ze niet opkomt. Begrepen? Ja. Opa, Ja. ik zou net niet gevraagd. Ik zag dat ik met hem uit wil gaan. Voor dit geldt hetzelfde. Laat heeft het ik gevraagd. Wem heeft ik gevraagd? John. John? En doe gauw naar binnen. Gauw naar binnen. En de eerste 14 dagen neemt me naar boete. Wat zal die vader al niet zeggen? Je gaat hier maar terug. Dit wil ik gaan anders maken. En jou? Van je hoofd af. En gauw een beetje roos. Je hebt de puus niet gewonnen. Je hebt op veel jaar onder het slag gelegen. Sergeant, sir, we had a phone call from St. Joseph. They need some medicine, sir. Dan take dat motorbike en go direct to St. Joost. Dan take that bike. Yes, sir. Sir, we need a bike. Order from the sergeant. Niet met de fiets. Waarom? Give me that bike. Ja, joh.
20 jaar. Die zijn nog eigen als muziek. En ook dat kan ik me nog goed herinneren. En ik wil het me blijven herinneren. Oorlog vindt er nog eerdere dag op de televisie. Maar het gevoel vrij te zijn en te kunnen denken en kalm over willen. Dat gevoel wil ik koesteren en bewaren.
weer hebt gekeken, dankjewel voor uw geduld. Ik hoop dat dit schone zaal over 2 jaar ook zo is gevuld. De overman, de overman, de man die alles voor zijn kan. De overman, de overman, Hallo, dames en heren. Bert Kop. Ranger. Henk Hover. Ligt nog een bosje doen, hè? Bizerka Creso. Choreografie. Zeg je? Dames en heren, de magistraat Jos Meeuws. Dames en heren, de derde voorstelling van de eerste Echter Dialectrevue zit erop en afgaande op uw reacties mag er wederom gesproken worden van een grandioos succes. U was een fantastisch publiek en namens alle medewerkers zei u oprecht dank voor uw belangstelling en de getoonde spontaniteit. Ook nogmaals het woord van dank aan het adres van de sponsoren. Zonder hun medewerking hadden we nooit kunnen realiseren wat we nu gerealiseerd hebben. Het staat nu al vast dat we over 2 jaar met een nieuwe revue op de proppen komen. Ik spreek de hoop uit dat we ook dan mogen verwelkomen. Zoals gezegd, ruim 140 vrijwilligers hebben zich maandenlang uit de naad gewerkt om u zo'n fijne avond te bezorgen als vanavond. Als ik u was, maar dat ben ik niet, want anders stonden hier 150 mensen meer op de bühne en ik zat alleen in de zaal. Maar als ik u was, zou ik er nog even een daverende applaus gaan gooien. Ja. Lekker. En nu moet er nog 1 ding gebeuren. Zeg het niet. De gardine. Ine.